Hij is iets van de jongen, laat ik het ook even Ruts krijgen. Dan gaan we eens kijken, die dit jaar weer wacht hebben. Gewoon een broed in de pop. Ziet er fantastisch uit. Ik heb hem aan het ronden, 8 uur. 8 uur, dat kunnen grote wagen dit jaar, hè? Ja, hij viel iets groter uit dan zo in eerste instantie gepland, maar... Ik heb nog wel een stukje bij moeten bouwen hier. Ja, dat is eigenlijk min of meer een geintje. En daar wil je niet verhaaien natuurlijk, hè? Ja, dat kun ik rustig, want dat is toch wel snel een optocht. Ja, dat is mooi. Aan ons verhaaien dan. Nee, maar wat is het thema dit jaar? Ik denk het. Dit is een optocht. Nee, wat was het nou weer eens? Wordt het ja. Helpt hem eens? Ja, helpen ze niks mee. Oh ja, deze eeuw de laatste optocht. Daarom alle echte carnavalskrakers nog eens opgezocht. Juist. Dus dat wil zeggen, we hebben hiervoor een oude grammofoonspul hebben gemaakt. Met zo'n grote toeter door aan de zijkant aan. Ik weet niet of je hier of je het kunt zien. Oh ja. En op de LP komen eigenlijk drie bekende carnavals. Mensen bezitten, dat wil zeggen Willempie, Ali van de Wegenwacht en vader Abraham. Die hebben allemaal wel carnavalskrakers gescoord. De koppen staan hier een beetje vermengd door de schuurrennen. Ja. Dus dit hier aan de achterkant? Dit is de Vukka. De Vukka van de Wagen, wie is de eerste pop doen? Dit is Willempie. En er komt die koppen, dus dit achterkant. Ja, daar zie ik het ook, ja. Daar zie ik het ook. De tweede komt met vader Abraham. Daar doet dat weer vanaf. En die komt dus toch wel bij de ingang. Die hebben we al gezien, ja. Die hebben we al erop gezet. Ja, die is aardig, ja, klopt.
Amsterdamse optocht van de eeuw trekt voorbij. Durm nog eens alle carnavalskrakers op een rij. Carnavalvereniging Grutschkrij. We willen even nog een paar mensen bedanken. Zoals iedereen waar de band uit wil te doen. Jan Jansen en Thea Jansen, bedankt voor de schuur. Wim van Erp van de carnavalsvereniging Reportage Stampers, bedankt voor het opbouwen. En voor de jury bedankt. Ik denk dat jullie elke jaar een hele moeilijke klus hebben. Maar mooi dat jullie de klusje elke jaar weer te klaren. Bedankt!